Lodewijk Asscher, we spraken net over de burgemeester. En u bent natuurlijk een man van Amsterdam. En wij zijn eigenlijk ook allemaal van de stad. Dus misschien dat het daarom ook misging. Want u had het over een schaap met 5 poten. En toen hadden we het over wat is een mannelijk schaap eigenlijk. Toen zeiden we bok. Weet u wel wat het moet zijn? Vertel eens. Ram. Goed. Daar is over gebeld naar onze redactie. We dachten, nou, we moeten dat natuurlijk eventjes rectificeren. Want anders dan slapen ze op het platteland niet rustig vannacht. Laten we het hebben over de vuilnismannen die gaan staken. Dat tenminste, dat willen ze. Omdat ze een loonsverhoging willen die niet wordt gegeven, onder meer niet door de gemeente Amsterdam. Toen dacht ik, ja, de Partij van de Arbeid zou daar toch eigenlijk voor moeten zijn dat vuilnismannen een wat hoger salaris krijgen. Nou, eerlijk gezegd, ik misgun ze zeker geen hoger salaris. Het is een landelijk conflict over de nieuwszij over gemeentepersoneel. Dus het gaat niet alleen over de vuilnismannen, waar iedereen sympathie voor heeft omdat ze zulk werk doen. Maar ook voor de managers en de directeuren, voor het hele land. Wij vinden dat dat conflict ook nu lang genoeg heeft geduurd en dat er een bemiddelaar aan de slag moet. Maar de reden dat we nu naar de rechter stappen, dat heeft te maken met het feit dat ik als burgemeester moet zorgen voor veiligheid, voor openbare orde. Ja, begrijp ik. Maar even, daar komen we zo uitgebreid over te spreken. De gemeente Amsterdam, zit die in de onderhandelingen over deze cao? Ja. Ja. Dus, en u bent waarnemend burgemeester, dat wisten we. Vindt de Partij van de Arbeid, waar u lid van bent, niet dat deze mensen meer moeten verdienen? Bijvoorbeeld dat ze de prijscompensatie zouden moeten kunnen krijgen? Ik vind dat er voor de komende 4 jaar afspraken moeten worden gemaakt, omdat je gaat bezuinigingen in. Je hebt elkaar vreselijk hard nodig. Ja, u weet wat ze vragen. Dat betekent altijd dat beide partijen moeten bewegen. Dat zal het nu ongetwijfeld ook gaan betekenen. Dus vinden wij niet met de rug naar elkaar, maar een bemiddelaar tussen de werkgevers en de werknemers, zodat je weer met elkaar in gesprek gaat. En waar je dan uitkomt, nou, dat merken we. Ja, laat even kijken wat de vuilnismannen daarvan vinden. Voor het eerst sinds 30 jaar vrij met Koninginnedag. Ja, dit is geweldig toch? We willen het eigenlijk helemaal niet. Het is een onzin natuurlijk. Na maanden van onderhandelen zijn de cao-gesprekken tussen de reinigingsdienst en de werkgevers helemaal vastgelopen. De vuilophalers willen daarom in de week van Koninginnedag massaal het werk neerleggen. Dit is geen manier voor werkgever om je mensen zo te behandelen. Dat kan gewoon niet. Als het niet goed gaat, kijken ze op je neer. Behalve als het richting Koninginnedag draait. Dan zijn we toppies, dan zijn we dit, dan zijn we dat. En we zijn al jaren bezig om te krijgen waar we recht op hebben. De Avacabo zegt, meneer Asscher, Amsterdam wil nergens over onderhandelen. Nou, dat is dus niet waar. Amsterdam pleit juist voor bemiddeling. Hebben ze vandaag gesproken, hè, hierover, over deze kwestie? Nee, ik begrijp best dat ze dat zeggen. Ja. Alleen, daarom vertel ik, wij pleiten voor een bemiddeling om uit dit conflict te komen. En nog afgezien van die staking nu, de komende jaren moeten worden bezuinigd. Er wordt aan alle kanten gepraat over bezuinigen op ambtenaren. Dus je kunt beter afspraken met elkaar maken. En dat is ook de andere kant van het verhaal. Je kunt nu zeggen, verhoog het loon. Maar het gaat niet alleen om deze vuilnismannen. 2,8% inflatiecorrectie voor 2 jaar, dat is wat ze vragen. Ja, maar het gaat dus niet alleen om deze mensen, maar ook om heel veel beleidsambtenaren en managers, die ik het op zich ook zou gunnen. Mm-hmm. Alleen, die gemeenten hebben de komende tijd weinig geld. Dus ik vind dat hier een akkoord moet komen wat sociaal is, maar wat ook verdedigbaar is als je weinig geld hebt. Het gaat om een paar tientjes per jaar per vuilnisman. Ja. Daar gaat het over. Maar hier gaat het nu over een landelijk conflict. En de reden dat ik hier zit, is dat het gepland wordt. En ik misgun dus ook deze mensen zeker niet het recht om te staken, collectieve actie, ja, om je eisen kracht bij te zetten. Maar op Koninginnedag in Amsterdam wordt een hoeveelheid vuilnis veroorzaakt. Hoeveel eigenlijk? We hebben het laten berekenen, 200 ton. Dat is 35.700 vuilniszakken met vuilnis. En dan moeten die arme mensen die al zo weinig geld krijgen hun zak opruimen eigenlijk? Dat ruimen ze op met 200 man plus 150 uitzendkrachten. Ja. En daar zijn ze dagen mee bezig. Je moet zich voorstellen, op sommige pleinen staat het tot je enkels of je knieën de hoeveelheid vuilnis. Daarna in die week hebben we dodenherdenking op allerlei plaatsen in de stad. Mm-hmm. Prettig als er dan een beetje net uitziet. 5 mei zijn er overal festivals. Ze hebben gezegd, we vegen de Dam schoon. Dat doen we wel. Ja, maar het gaat natuurlijk niet alleen om de Dam. En ja, veel belangrijker. U noemt die dodenherdenking nu op bijvoorbeeld. Ja, dus dat is om aan te geven dat er die week talloze evenementen zijn met honderdduizenden mensen in de stad. Dus los het op. Ja, los het op. Als je in die week gaat staken en er ligt zo'n hoeveelheid vuilnis, dan kan de politie niet overal komen. Dan kan de brandweer niet overal komen. Dan kunnen de ambulances niet overal komen. Dan ontstaat dus een situatie. Maar dit is toch het spel? Dit is toch hetzelfde spel als bij meneer Corendon, dat er natuurlijk in de zomervakantie wordt er ook gestaakt op een luchthaven. Ja, maar het gaat hier niet om een spel. Het gaat over de openbare orde en veiligheid voor een stad. Ja, daar bent u voor. En dat is net een tandje verder. Op het moment dat onze politie, ambulance, brandweer zich ernstig zorgen maakt en zegt, wij kunnen straks niet op tijd overal komen. Er zullen juist extra branden ontstaan. Wij zijn buitengewoon bezorgd voor de veiligheid van personen. Dan is onze boodschap geweest aan de bonden. Als u staakt,
Doe dan na die week, want nu neemt u een risico... wat ik juist vanwege die openbare orde en veiligheid... niet aanvaardbaar vind voor de stad. De rechter moet daar dus over oordelen, want er komt een kort geding. En stel nou dat de rechter geeft die vuilnismannen gelijk... en zegt dat conflict moeten jullie zelf maar oplossen. Is het dan niet een oplossing dat u denkt... ja, als die vuilnismannen niet willen doen... dan huur ik wel een ander bedrijf in die die mensen gaat leveren? Het is zeer de vraag of dat mag. De regels zijn zo dat een staking tegen de overheid... niet gebroken kan worden door even een ander bedrijf in te huren. Want anders maak je dat stakingswapen bot. Mm-hmm. Nee, het gaat echt over de vraag of de rechter met ons vindt... dat het een onaanvaardbaar risico is voor de Amsterdamse samenleving. Nog afgezien van alle schade, want dat is altijd schade bij een staking. Maar nu gaat het om een situatie in de stad met al dat vuilnis die je niet moet willen. En als de rechter besluit dat de stakers gelijk hebben, dan hebben we een groot probleem. Dan mag u niet een ander bedrijf inhuren? Alleen onder zeer strikte voorwaarden. En nou, we moeten dat precies uitzoeken. Als de rechter dat doet, ontstaat een helemaal nieuwe situatie. Ja. En ik kan me ook voorstellen dat dat gevolgen zal hebben voor de evenementen in de stad. Welke gevolgen heeft dat dan? Dat weet ik nu niet precies. Nou ja, als u het zich kunt voorstellen, weet u het wel ongeveer. Nee, niet precies. Nee, ongeveer. Ja. U kunt het zich voorstellen. Ik denk dat je in een situatie komt dat je niet al die evenementen in de stad... We hebben nog niet gehad de mogelijke huldiging van Ajax. We hebben nog niet gehad de start van de Ronde van Italië. 8 mei, etappestart op 9 en 10 mei. Ja. Allemaal mega-evenementen. Ja, dat krijgt natuurlijk gevolgen voor die evenementen. Ja, namelijk dat die niet door kunnen gaan. Misschien wel, dat weet ik niet. En welke kan dan... waarschijnlijk niet doorgaan. Nee, dat ga ik nu niet doen. Daar moet ik niet op speculeren. En Ajax is niet zijn probleem, want het is een arena. Dat is helemaal Ajax aan de rand van de stad. Ajax wordt helemaal geen kampioen. Ja. Ik hoop van wel, maar dat weet ik niet. Dat heb ik in ieder geval niet in de hand als burgemeester. Nee, het gaat me ook niet om dat die op het Leidseplein... Of in de stad kampioen worden. Maar het betekent altijd extra politie inzetten. Het betekent dat er in die week van de stad Amsterdam... en de politie toch al heel veel gevraagd wordt. En dat er heel veel mensen... Koninginnedag zo'n 800.000 man in de stad op de been zijn. En die moeten wel veilig zijn. Ja, of afzeggen. Ja. Gewoon zeggen, jongens, geen Koninginnedag dit jaar in Amsterdam. Ja, gewoon zeggen, geen Koninginnedag. Ja. Nou, gelost. Ajax geen kampioen. Ik denk dat er... Of Ajax gewoon geen kampioen. Nou ja, dat gebeurt. Dat is aan anderen. Ja. Nee, je moet niet te snel daarvan zeggen, dat zeggen we af. Dat is een feest voor heel veel Amsterdammers en mensen omheen. Dat moet veilig kunnen plaatsvinden in een leuke sfeer. En dat feest zal wel gaan, alleen die 35.000 vuilniszakken daarna. Ik zou zeggen, ik vind dat het conflict moet worden opgelost. Daarom willen we een bemiddelaar. Als dat niet lukt en je wil actie voeren, doe het de week daarna. Zodat Amsterdammers en hun bezoekers geen risico's lopen. Ja, wij lazen in de profiel schetst het woord barmhartig voor de burgemeester. Ja, maar niet voor de waarnemende burgemeester. Oh, dat gaat Nee, maar barmhartig, ja. Alleen de taak, de wettelijke plicht van de burgemeester... is zorgen voor openbare orde en veiligheid. En ja, het zou mij een lief ding waard zijn als we eruit komen... als de bonden en de werkgevers in gesprek gaan. Dat is voor iedereen beter. En dan gaat het kort geding wat mij betreft ook niet door. Maar staking in die week, met alle gevolgen van dien... dat is een risico, dat kunnen we niet nemen. Hoe gaat dit aflopen, meneer Voorde? Ik vraag me even af. Dit conflict loopt natuurlijk al een tijdje. Ik neem ook de trein 's morgens vanuit Amsterdam naar Den Haag. Het is inderdaad een puinzooi. Maar er is een bemiddelaar aangesteld. Kan je niet een deadline stellen van... nou, de komende dagen moet die bemiddelaar een eindbod doen... en dat moet het worden. Dat is een definitieve schikking. Nou, kijk, morgen is het kort geding. Want we moeten wel enigszins van tevoren weten... of er nou een puinhoop ontstaat op Koninginnedag en de week daarna of niet. Dat kort geding, ik betreur het dat we die stap moeten nemen. Dat betreur ik echt. Want ik vind het een grondrecht dat mensen hun eisen met een staking in kracht bij kunnen zetten... Alleen als je het allemaal afweegt en je vraagt aan de politie... hoe gaan jullie dit oplossen? En je vraagt aan de brandweer, dan kan het gewoon niet in die week. En ja, de komende weken moet er natuurlijk een oplossing komen voor dat CAO-conflict. Goed.